Het rapport telt goed 100 zijden. Het beeld dat ontstaat is dat Friesland een paradies is voor criminelen. Dat klopt voor een pad, zei onderzoeker Edward van der Torre. Er zijn drempels in Friesland. Hè? Wat je wel ziet is dat je hebt stedelijk gebied. Nou, natuurlijk een aantal kernen waar flink wat mensen wonen. Een paar wat grotere steden. En wat je dan op het platteland hebt. Kijk, criminelen willen afschermen. En dat krijg je in een dunbevolkt gebied. Krijg je dat bijna cadeau. Nou ja, Friesland is op Drenthe het dunbevolkste gebied. En dat is juist wat criminelen ziekje, de anonimiteit. Het probleem is bij de gemeenten bekend. Maar het ontbreekt om het personeel om daar wat in te doen. Die goede mensen binder, die hebben ik. Het aantal mensen neemt ik toe dat hem dwaande houdt voor mij dit vraagstuk. Die kennen elkaar, die kennen het gebied. Alleen het is nooit genoeg en we hebben meer nodig. Dat is op hemzelf echt duidelijk. Als we terug in willen met die aanpak van ondermijning, dan is er echt meer nodig. Daar speelt de politie ook een rol. In het verliezen wie er een speciaal team dat hem dwaande houden maar de bestrijding van de hemtielt. Er komt een alternatief voor. De urgentie om weer te komen tot een vorm van een drugsteam bij de politie, dat rint ik. Daar ben ik blij mee, juist omdat wij elkaar in die gearwerking zo goed nodig hebben om de goede dingen te doen. Een ander probleem dat ontpakt worden moet is zwartfraude en criminaliteit. Dat baat min op het stuit. En dat werkt het onderminend. Ja, kijk, het fraude bestendig maken en het voorkomen van zorgfraude moet de gemeente echt een been bijtrekken. Goed gaan kijken wie we contracteren. Goed kijken of de zorg die geleverd moet worden, geleverd wordt. Wat de kwaliteit van de zorg is. En dat is een pure gemeentelijke taak. Maar makkelijk wordt het net. Zeker net omdat het broeken van drugs al heel gewoon is.